Oh gast, ja dat heeft verwacht je kennen natuurlijk hè. Ja, daar doen we in. Ja. Ik draai het zo gewoon. Ja, doe het. Go dan. Wee! Hoppatee! Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We binnen volop aan het genieten van de vakantie. Nou ja, genieten. We binnen hut aan het werkbest. Jelke en ik gaan 2-3 dagen hebben we hut in de tuin aan de gang geweest. Jelke had het gas, de modder, heel uitvlakken zodat er aan nieuw gas in kan. Ik ga het zoonscheppen best, on grind erin scheppen best. Onkruidziekje, terrasje, nou dat soort dingen. En we gaan nog een weekendje voor best. We gaan een weekendje naar een Rockabilly Festival West. De band wie in Ekmaai, wie in al je banden. Dus hoe daar je lekker, het weer heerlijk waar. Lekker in het zwembadje, die hiek mij. En naar de muziek. En lekker, ja, watje met ballon hier en skoemers zien er weer. Dus ja, hun heel best vermakken. Nou, hij krijgt het meeste brul wat opraad. En ik wil weer wat klaarzetten voor uw echte vakantie. Want deze week gaan we op vakantie met de camper van mijn heid en mem. In Gelderloon, Emst. Daar ben ik vriend van u. Dus daar gaan we heen. Dus ja, die in de caravan liggen en de camper aan we vullen. Maar ik boei hem eigenlijk toch wel even het resultaat zien van Jelke en mijn huddenwerkje in de tuin. En omdat het duurt gleun hier waar we zijn Ilse en Chibbe, zullen we een poolparty bij ons in de tuin houden. Dus het zwembad en lekker eten, lekker drinken. En ze gaan buikglijbaan maken. Dus dat leed ik je hem aan. Dus je wordt een lekkere simmerske poolparty daar je bij ons thuis en Ilse en Chibbe. Maar eerst laat ik je hem ons huddenwerkjes in de tuin. Hier is Hielendal Grintinka. En dit had Jelke Hielendal uitvlakken. Oerl is kort stil in de kaam. Hier is Grindkaam. Nou ja, en alles wat nou nog modder is maar, er komt van een week komt er in Del en die gaat er dus helemaal verticateren. En gas zit erin, dus er wordt dat aan al je gas, dit wordt al je gas. Nou, je had Jelke nog overal kortenstiel omheen gebracht. En hier heb ik al je grind in smitten en daar grind in smitten. Dus zo staat er gewoon, wordt het echt een super mooie tuin. En ik denk als dat al het gas er echt in leidt, dan is het echt gewoon netjes en uitzichtelijk. Dus dat is na een periode een rommeltuintje toch wel heel erg lekker. Dus dan zal ik je nou de buikglijbaan wisselen, want die is echt super cool. En Chibbe, ga je dan aan eerst? Nee. Doe ik? Oh gast, ja dat heeft verwacht je kennen natuurlijk hè. Ja, loop, hi Ilse. Dus is het om green chippen? Ilse is om green chippen. Dan geleerde dat nou wat beter. En doe eens beter, dat wil ik. Dit is een flinke. Hebben we het al meken? Ja, altijd spannend best uitkomst, zeg maar. Ja, dit Dit is al een jaring. oh, een herring. Herringen. Pak op, vent. Oh nee, dit is prima toch? Nee, Ja, het is omdat het zo heet is, maar Oos, Chibbe. Je moest al wat zeggen. Hey hoi, moet ik nog zeggen. Chibbe, moet ik nog wat zeggen? Het wordt een spektakel. Dit wordt een spektakel wordt dit aan. Wie laat je maar wel even nu een mooi move share op dit mooi kleedje. Ilse en zaken zullen even om shippen. Ja, blijf de fot net erin. Die zit ik jaar om shippen. Ik zit bij die in die mini vooral zien. Die ben in de tuin. Die woon ik nog even zwemmen. Het zwembad had ze op, dus wetterpret. Nou, ik dacht, dit bankje mat ik maar even mee. En ik voel nog een baan. Dus ik even opblazen, ik heb misschien op een buikglijbaan op een baan. Dat lijkt me wat beter van mijn nek. Ik maak net een rare fratsen bedijnen, maar hierop dat doe ik wel aan. Dus bankje en een bandje. Nou, en daarbij de liet ze vooral die weer nog druk ont eten. Die zouden ze een bad pakken en die ging er wel zin in ook. Maar die wien is nog lekker onthouden. Maar het is nou nog blazen, ja? De baan. Nou, zo is je. Wil je wat lucht in krijgen? Haast, Chibbe, haast. Verder. De master dit, Chibbe, hè? Was het op een baan zitten hier, denk ik. Erin. Ja, dan komt het zo runnen. Of wat buik erop? Oh. Ja?
Je mag nog wel een eindje, jongens. Ja. Yeah! Hartstikke. Dit is de full pool. Oh, zaken. Nee, ze is nog een kleerzaak. Even geduld. En anders bestaan die roze baan bij tante Ilse op hebben. Die had ik wel een baan. Oh, zagen. Springen erop! Oh, goed zo, mami. Zaken. Ja, er heen. Ja. Full pool. Oh, zaken krijgt er meest. En als er nog maar de kont in springt, of kind dat daar? Lastig, denk ik. Oké. Doe maar! Oké. Ik draai het zo gewoon. Ja, doe het wel. Go dan! En nou mag er in Leeuwen. Ja, je komt er. Superman. Dat soort zaken. Nou, van mij vinden de heiden het leukst, denk ik. Dat idee had ik een beetje. Wat denk je? Ja, ik zit al in de sportmodus. Nou, kom maar op, jongens. Nog een keer. Je zit ernaast. Je zit ernaast. Auw. Maar tot in buik. Het mag zijn, maar weer nek. Die mag ik door aan misschien wel. Oh ja, dat is Ja, fanatiek, ja. Oh, wat een nice, joh. Oh ja. Oké. Ken dat? Woe! Wow, wat ging je vier? Wow, zie me nou, zie. Yeah! Nou wordt het donker en lekker. Dan gaat het heel snel, maar donker. Het liep wel heel snel. Mami, ik wil mijn baby. Dan kom maar heid al hut. Kom maar heid. Wow, wat ga je vier? Ze ging al. Hallo, de winkel. Oh man, het houdt heel wat in, jongens. Het is wel heel leuk. En ik vind het net zo eng als toch dat het weer. Dus dat is goed. Oké, wat gaan we doen, Fami? Wat heet die loeken op de baan? Wow! En daar gaat hij! Is er klaar voor jullie maar? Wee! Hoppatee! Dat doe ik! Ik leid op gas. Oh, ik was scheef. Deze kant op. Ja. Oh, je hinnen. Oh. Wee! Tada! Kom op, Hilda, Luca. Kom op. Ik help u. Ja, maar. Ja, ik is het zelf hoor. Oh, weer een beetje scheef. Ja, zeker. Klaar zijn jullie. Applausje voor jullie. Sterk, ja. Woe. Zagen was Famke denk ik een beetje helpen. Hilda is krijg wat te zwier. Ja, daar komt ze. Even door de douche. Ja. Kom op, Luca. Is dit alles wat je kent? Oh, ik denk... Oh. Ja. Hoe gaat dit? Net goed. Luca. Wat is het? Ze zijn al helemaal op bocht. Wat krijgen we nou? Oh, dat touw moet er even aan, ja. Deze. En dan krijg je deze beet. Ja, juist hem. Ze hebben dit wel. Oh jee. Best haast strak. Ja.
Hoi beiden. Iets te vlot. Oké, poging 2. Ja? Ja. Iets minder snel. Ja. Hey! Dat weet alleen maar. Ja, gas. Kom maar die zitten. Oh ja, wat had je mooi uitzicht, jong. Beetje shepper erbij. Oh. Beetje bot. Ja, daar gaat het. Oh, te strak. Ja, daar gaat het. Oh, helaas. Ja, gas. Echt Tiffany! Nou, we gaan even een pauze. Zaken zal zien dat er wat kameraden in het dorp vinden, kunnen net zaken. Niet nog even mijn buik schuiven, wel Wilio het eerst wel even, denk ik. Ik zit me even omklaaien en even de beestjes naar doen. Dat had ik nog net niet in Joert. En dat mag natuurlijk al even. Dus ik ga even naar de beestjes staan en zaken. Zie ik het om kameraden van de buikschuifbaan. Nou ja, en zo kun je maar iets heel simpels, een stukje zeil, wat groene schip en wat water, heel veel willen haar. Zelfs weer zo anders zijn. En ja, die bijen krijgen natuurlijk nooit bij hun oog, dus we zijn, zie je maar even om wat kameraden. Dan kunnen ze nog mooi op watje. Dus en wie wil lekker even in het skaat ergens even lekker zitten, een drankje eraan. Ja, het is tenslotte vakantie, dus volop genieten. En ze eerst even naar onze beestjes staan. Sesam, open nu. Hij maakt Sammy wat? Hey. Ja, je krijgt het van mij. Lekker vrouw, ja. Nou, ik wil weer kleur. Dan maak je me een bende van, jongens. Lekker eten en ontmoen. Nou jongens, en wat treffen we het hield ik mij het mooie waar. Dat je gewoon in je eigen land zo'n heerlijke vakantie vieren kan. Ja. We zijn altijd wel van het Boetenloon, dit hier even net. We gaan onkomende weken wel richting Gelderloon. Maar dus net naar het Boetenloon dit hier. Maar ja, maar dit waar hoeft dat ik heel nog net. Dus nou, past dit? Nou, geen correct. Ja, en ik dacht krijg nog wat mooi dat ik weer een beetje wat fitter ben. Krijg ik van de vakantie. Ik trek ze maar het buikschuifbaan ding. Nou, dan een paar weken geleden ik dat echt net onwaard. Dus ja, we een beetje het vertrouwen waarom in je eigen lichaam, je nek en zo. Dat is toch wel heel fijn. En ja, lekker mij die bij een oude horen. Dat is toch wel iets wat ik heel leuk vind. Te jaren met Sibils en Jelke. Dat ja, herinnering maatje, dat is heel mooi. Ja, wij gaan even lekker in het skaat, een plakje zitten. Gaan we lekker gezellig zitten. Misschien een barbecue, zoals ze wat, denk ik. En ja, misschien het zaak nog even met wat kameraden op de baan gaan. Maar dat maakt ze zelf maar even besje. Van nou zoek ze, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtong omheen en vergeet net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Want night zit vlog. Hey hoi.